hier alweer auto's. Het ben hier alweer auto's. Hier binnen ze vast. We zullen eens even zien wat ze hier nog vergadering hebben. Ja, ik ken natuurlijk net, want die geruchten nog een keer weer binnen. Dan moeten wij wel weten wat er onderhoorn is. Dus even zien wat ze hier zitten. Nog één, ja, hier zitten ze te vergaderen. Wij gaan naar Benta. We zullen het onderste kunnen halen. We zullen eens even zien. Je hebt iemand aaltje op het hier. Ja, maar eens even zien. Op het oor staat het al. Derde keer komt. Wij zullen naar Benta. Wij zullen eens even zien wat hier onderhoorn is. Achter deze dwaling is vast een geheim achter Helly. Wij zullen eens even jaren. Kom maar mooi. Dan denk ik, ik ben wel mooi. Ja. Hoe komt het? Oh ja. Hallo. Ik ben onder het vergaderen. Ik ben de voorzitter hier. Voorzitter, goedenavond. Waar komen die geruchten naar, voorzitter, dat het feest net er ook hier? Welke geruchten? En er kwam een gerucht in dat het feest net er ook in kan. Tuurlijk dat het wat er ook komt erbij. Er is niks aan gehoord. Helemaal niks. Er is paniek in het dorp. Er is niks aan gehoord. Er is gewoon een feest vieren. Maar Ik heb gehoord erop, er is niks Nee, aan best gehoord. gewoon. Nee, we moeten gewoon wat er op weer doorzit. ja, maar wij moeten toch weten wat er om een honger is? Het dorp wil weten wat er om een honger is. Meer dan gehoord. Je mag vertellen wat er om een honger is. Zou kinderen dat vinden? De mensen willen een feest vieren. Ja, dat toch wel. Dat hebben we man. Maar geen noemen. Wij zullen het ondersteunen kunnen houden, want dit kan zo niet. Wij moeten weten wat er om een honger is. Het feest moet ten koste van alles, het moet teruggaan.